het Nederlands elftal. Ik ga even zoeken naar de aanvoerder. Giovanni, kom er even bij. Ja, zeg het maar. Ja, echt fantastisch, fantastisch. We hebben niet de wereldbeker meegenomen, maar het gevoel wat jullie ons geven, we voelen ons niet echt wereldkampioen. Echt geweldig. Het moet een hele bijzondere manier zijn om afscheid te nemen van je voetbalcarrière. Je maakt ook nog eens het mooiste doelpunt van het WK. Nota bene, ik sprak hem net even op de verjaardag van je vader. Dat moet er iets met je doen. Ja, dat is mooi natuurlijk. Tegen een heel mooi cadeau voor papa. Fantastisch om te scoren in de halve finale en zo te doen. Echt fantastische tijd. Oké, Giovanni, het is aan mij de eer om de spelers één voor één voor te stellen. Maar het zijn jouw jongens. Ik heb daar de volgorde. Maar je kent ze allemaal uit. Ja, die hebben we al gehad. De bovenste hebben we al gehad, dat ben je zelf.